We hebben een gast in de studio, mijn collega Aarte Wielstra. Die is onderzoeksjournalist. En hij doet onderzoek op dit moment over drugs in de regio. Dus welkom Aarte. Mooi dat is de best. Ja, dank u wel. Kun je in het kwart even iets vertellen over die onderzoek? Wat houdt het in? Nou ja, kijk wat zij is. Inderdaad, naar drugsgebeuren in de regio. En dan is het met name richten op cocaïne en de gemeente Dantemadiel. Want daar wordt er meer gebruikt of... Nou, misschien, zoals mensen wel weten, de Agricola die spreekt zich daar altijd wel aardig over uit. En die had wel in Penosa op het platteland en in die podcast en in interviews wel onjongen. En dat het daar wel aardig uit de honger in volgens hem. En dus ik ben er aan het zien van, rent het inderdaad zo vol uit de honger en speelt het daar? Of, ja. Ja, dus dat is nog een onderzoek dat dit nog gaande natuurlijk. Daar kun je inhoudelijk nog verder nog net zo vol over vertellen. Maar op wat voor manier onderzoek staat dan? Nou, sowieso er wat intensivers te doen. Maar ik heb wel bezocht om het zo persoonlijk mogelijk te maken. En dus ik werk in partij met mensen die de mij van de waan kregen, zeg maar. En ik weet net of ik al vertellen mij in hoeverre waar dat binnen of wat die mij maken hebben. Nou, dat is misschien beter om dat nog even geheim te houden. Maar het zijn wel indrukwekkende. Het zijn persoonlijke verhalen dus. Ja, laten we het dan daarop houden. Maar door ziek is het in principe nog meer mensen, toch? Ja, we zeggen van het mooiste zo'n ijswijze dat we, wat we doen, maakt er direct een videoreportage van, een wat langere reportage. Het mooiste zou zijn als we echt nog even mensen spreken kennen die op het moment nog broeken. Of het zij af en toe of bijna dagelijks. Dat is om het even. Maar mensen die cocaïne broeken, dat we daarmee in peteer komen kennen. En dat klinkt in principe compleet anoniem. Dat is maar krijg wat mensen willen hoe ze erin stonden. Maar ja, dat zullen we nog wel wat toevoegen, zeg maar. En waarom dan speciaal in die cocaïne broekt? Nou ja, daar uit Agricola's in Zwagen vooral over. En dat is echt specifiek op cocaïne recht. Nou maken die het onderzoek is wel wat breder. Het wordt harddrugs over het algemeen. Maar het verhaal leidt wat op cocaïne en in de gemeente Dantemadiel. Nou is het volgens mij, want altijd mensen die u volgen op Instagram, die hebben de post vast al meerdere keren voorbij zien komen. Ja. Het leek het me dreig om hier te vinden. Ja, we hebben wel wat reacties horen. Maar tot nu toe nog geen mensen die op camera hun beeld vertellen willen. Dus het ben vooral verhalen van mensen die binnenkomen. Die zeggen van, hey Sansa in de kate, meid ik dit wel eens mij af op stap, dit en dit. Ja, maar echt iemand die het vertellen wil, dan wel anoniem of net anoniem, die hij hem dus nog net vond. Nee. Helaas net. Dus bij deze een oproep van binnenmensen die hun verhaal dwaan willen. Ja, neem even contact op met RTV NOF. Via de tiplijn of Want wat zou dat daar volgen onder het onderzoek? Nou ja, vooral dat is hoe zou ik dat zeggen? De beweegreden erachter wist. Van waarom broeken mensen het? Want aan de ene kant wordt het er een heel soort natuurlijk beweerd van ja, maar het is maar recreatief en het volgt wel wat daar. Het lijkt het haast wat op dat die normen en waarden wat vervagen. Dat een beetje, het haast hetzelfde wordt als een glasje bier, zeg maar. Maar ja, dat is de kunst om dat uit te voeren. Is het inderdaad zo ongevaarlijk als mensen beweren? Of schoelt het al wel meer achter? Ja. Nou, scherig onderwerp lijkt het mij. Ja, dan mag ik zeggen, ik had er zelf geen ervaring mee of zo qua in mijn omjouwing, qua drugs of zo. Dus het is wel bijzonder om in die wereld te doen. Maar ja, daar ben ik dus echt vooral nog wel heel nieuwsgierig naar. Van ja, waarom broeken mensen het? Ja. Is er een verwachting? Is er een beeld van wanneer dat mensen iets schenken in die roer? Ja, nou ja, goed. Dus 60 een beetje mij op een gegeven moment kun je wel bron en interessante dingen vinden blowen. En dus het wordt op een gegeven moment wel het punt om het al te baken en te zeggen van dit je let wat bij en dit sturen we uit. Dus ik verwacht ze maximaal heel bij april, maar ik hoop eens meer eind maart. Dat er dan een artikel met een videoreportage in zo komt. Goed. Nou, nieuwsgierig om te blijven volgen. En mocht er dus nog hier wijzen die nou luistert en denkt, ja, ik wil mijn verhaal wat doen, dan kun je zich dus melden bij de tiplijn, zei. Ja. Dat is 0411 44 1202. Dat is gewoon een WhatsApp-nummer. Daar kun je gewoon heen WhatsAppen. En via onze media, social media kanaal, daar kun je ze ook altijd bereiken. Ja. Dus dan komt het bij Aarte terug. Ja. Dank u wel, Aarte, voor de taalachting en succes nog met die onderzoek. Ja, dank u wel.